Welkom iedereen. This is the month van april. Het is de energie van de lucht-energie en dat is de energie van justice. Month van april en 5 weken. Dus wanneer lucht-energie komt op in een week, zoiets als this en een maand, dat betekent dat er is heel veel informatie dat gaat vrijkomen, oké? Zoiets als in de maand van maart. Als je gaat kijken hoeveel informatie en met deze virus, de shutdown en dat soort situatie dat speelt momenteel, dan zie je hoe dit speelt in iedereen leven, oké? Nou, aan het eind van de lezen ga ik even een soort van bericht voor sommige van de sterbeeld dat het gaat affecten, oké? Niet iedereen, maar meer zo van de sterbeeld. En nog een bericht dat je het moet doorgeven. Ik ben een paar onderzoeken aan het doen om mensen tot rust te krijgen. De enige mensen dat moeten hierover nadenken, het is de energie van de Neptune mensen. Mensen dat is geruled door Pisces of Neptune in je birth chart. Dat is de vismensen. Daar moet je opletten met. Whatever the issue en de situatie opletten met deze virus. Voor Pluto mensen, dat is ruled by Pluto, kan ook. Maar especially de Neptunian energy. Dat is de energie van de unseen world. Dat soort van situatie. Eén persoon dat staat stevig. Als je bent een sickle cell patient, je kan de virus overkomen vanwege doordat jullie gemaakt mindere bloed, wit, rode lichaampjes, rode bloedlichaampjes. Jullie maken meer witte. Dus sickle cell mensen kunnen overkomen. En dit is wat ik zeg tegen mensen. Je opa en oma kan hier overkomen, omdat in Nederland je bent gezond, oké? Dus dat is een klein beetje break. Ik ga even meer onderzoek gaan doen en gewoon één video gaan posten. Hoe te helpen mensen om een beetje bangheid weg te halen. En de vismensen hoeven niet bangheid te krijgen, want je overkomt het. Je overkomt het toch, maar het is zoiets als jullie worden meer zieker dan de rest, oké? En het is omdat Neptune en Pluto, mensen dat is overgegrensd door Neptune en Pluto, dat is wat gebeurt, oké? Deze maand heb 5 weken, niet vergeten. De eerste week hebben wij de energie van lucht en het is over communicatie. En het is ook de energie van de maand. En this is it. This is the energy van de maand. En this is ook de energie van de eerste week. Dus this is zeer positief, omdat het gaat over communicatie. Nou, whatever the issue en de situatie is, ik zie heel veel communicatie uitkomen. Sommige van jullie komen achter geheim in de tweede week. Dus is de energie van waterweek, waar informatie, dat was niet gegeven of jullie waren niet van op de hoogte met whatever de informatie. Dat is gespeeld. This komt uit in de tweede week, oké? En in de derde week hebben wij de energie van business, corporation, institution. Ik zie dat informatie komt van je werk. Misschien moet je terug naar werk in de derde week. Of je hoort dat eind van de maand of volgende maand moet je weer terug. Maar informatie komt van je boss. Dat soort of it. Mensen in de markt in de derde week. In de vierde week, ik zie informatie van de government institutie, organisatie. Dus is meer van de ziekenhuis, wellness centers en dat soort van ding. Ik zie dat heel veel van jullie gaat even issues. Misschien dat je hebt familielid in de ziekenhuis of het gaat niet goed met je familielid. Dus dit komt op als een gezondheid of een ziekenhuis. Dat soort van organisatie instellen en het heeft mee te maken met oude mensen. Dus misschien je opa en je oma is bij een tehuis of een bejaardenhuis of dat soort institutie. Hoor je meer om te kijken over deze soort van organisatie, institutie en dat soort van ding. Dus wees voorzichtig. Nou, de eerste week ga in de tweede week. Ik zie dat de beginning from rise. Maar het is een beetje stilte. Nog steeds tot 6 juni.
Dus dat gaan we best wel zien. Dus ik zie meer stilte informatie over reis en meten tegen elkaar. Deze soort van informatie komt op en informatie over hoe de virus is verspreid. Whatever the issue en de situatie is, informatie komt uit dat ik zie dat sommige van jullie voelt dus moeilijke situatie en is situatie van je werkgever komt best wel uit. En dat is de tweede week. Ga je in de derde week. Derde week ga je in de vierde week. Wat ik zie hier is verandering tussen government en private sector en public sector. Dus overheid, institutie en de ondernemers. Daar zijn veranderingen tussen deze twee organisaties. En dat is government, institutie, organisatie en de werkgever, which is de private sector. En dat is gewoon de ondernemers, oké? Dus daar is transition. Maar ik zie dat er is een beetje trickiness. This is the energy of the virus. Dus het kan dat vierde week misschien vaccinatie komt uit. Maar het is wat is in de vaccinatie. Dat soort van issue, dat soort van situatie. Dus wees voorzichtig hoe het speelt en hoe het affect de mensenlichaam. Daar is iets wat is niet van op de hoogte over deze vaccinatie. Dat mens wordt niet verteld. Oké. Goede nieuws. Sommige van jullie in de tweede week is een goede geluksweek om even te proberen om geld te winnen, de loterij en dat soort van dingen. Het is een positieve week. Minder uitgeven is beter, oké? Dan in de derde week, ik zie met corporation instituten, misschien iedereen gaat terug op de workfloor. Dus het kan wel niet voor iedereen. Ik kan, maar ik zie een nieuw start-up met bedrijven, organisatie, institutie. Een nieuw start-up komt hier voor. Ik zie in de vierde week some deceptive spel tussen partner. Deceptive spel tussen mensen in corporation institutie proberen op te lichten. En ik zie het tower moment komt down. Dus wat zie ik hier spel is dat in de vierde week heel veel mensen komen achter dat mensen proberen weet je, mensen op te lichten in de periode. Maar ik zie dit kan bij government institutie organisatie dat mensen proberen geld weet je, zo het is je wordt geholpen, maar ik zie dat mensen proberen trucjes uit te halen, maar ze worden direct gepakt, oké? En dat is het, mensen. Wat is het? Als de overheid instituten gaat jullie helpen, waarom ga je even proberen trucjes uit te halen om te zien wat je kan meer uithalen? Dat is just deceptive, iedereen. En de supermarkt, daar is issues en situatie dat gaat even opkomen met de supermarkt, maar het wordt opgelost. De energie van de zon is goed, omdat this is the outcomes, especially in de tweede week, whatever de informatie is, het kan helpen sommige mensen. Sommige mensen misschien voelt beter in de tweede week van april. Sommige mensen willen opnieuw naar werk en dat is best wel goed. De energie van de ster is hier en de energie van de ster is een positive energy, alignment of energy waar we zien whatever the issue and the situatie is, the energy of the star is so it says a vaccine of ze kunnen een vaccin aan het vinden. Oké, dus misschien word ik getest, dat soort van ding. De mensen dat komen uit in deze maand is de Steenbok, de Waterman. Oké, en heel veel mensen als je bent ziek in de maand, als je komt het eind van de maand, je voelt je veel beter. Oké, dus there is a positive alignment of energy. Ik zie dat een nieuw start with financial abundance komt op voor heel veel mensen. Sommige van jullie onverwacht kunnen iets leren of iets gaan winnen. En dat is best wel goed. Ik zie de weeskaal mensen moeten
gaan leren, iets gaan leren, of je gaat iets leren, of je gaat even terug gaan nadenken over bepaalde situatie. Nou, ik zie balance come in, en voor mensen dat het legal issue, ik zie een resolution en je overkomt dat en je bent zeer succesvol, en dat affect de Steenbok mensen, oké? Als we kijken de tweede week heb de energie van geheim uitkom en je overkomt een deceptive situatie met een Leo. Voor sommigen van jullie Leo's, hou vast, omdat whatever geheim dat je hebt, het komt een beetje boven water. Ik zie de Leo en de Scorpion in de derde week zit de Russell tussen Corporation Institute, en ik ken dat sommige mensen krijgen om te horen, ja, je wordt let go van je contract wordt niet, of we kan niet verder van weekends, doordat we weten niet hoe lang de virus is. Sommige mensen kunnen niet van house werken, bedrijf gaat doorsloten, maar het is meer dat het bedrijf gaat samen met de overheid even gaan praten. En ik zie sommige van het bedrijf wil meer uithalen van de overheid, maar ik zie dat de overheid gaat het echt knijper, heel knijper, dat mensen kan niet misbruik maken van deze situatie, oké? Dus dat is best wel goed. Ik zie een situatie met dat sommige van jullie komen achter dat je partner is niet eerlijk. Whatever de issue en de situatie is, je gaat even achterkomen dat je partner is niet eerlijk. En ik zie dat sommige van jullie gaat even, want nou dat jullie zijn best wel thuis. Het is zoiets als de phone of die werkt vanuit huis en de manier dat ze praat met anderen van zijn collega en dat soort of ding. Dan realiseer je, hey, it's klopt niet. It's weird. Maar ik zie dat, en dit is wat ik zeg tegen sommige van jullie. Het is goed dat sommige van jullie work out the house. Want soms je partner vertel je iets over werk en ja, en deze person en dat person. Maar dan has je, jullie moeten werken vanuit huis misschien. Hij is een ander plekje dan jou en je denkt, ja, that's weird. Want als je gaat ook FaceTime en whatever, dan en dan hoor je de conversatie. Want sommige van jullie, omdat ik weet, vrouwen zijn zo. Vrouwen zijn benieuwd. Benieuwd als de partner is eerlijk kan opbrengen. En ik zie dat sommige van jullie vrouwen gaat even realiseren dat de verhaaltje of dat je partner vertelt over moeilijk mensen op de workvloer is niet zo praten. Deze tijd laat heel veel mensen komen achter echt de waarheid van hun partner en dat soort dingen. Dus ik zie dat heel veel van jullie vrouwen gaan zeggen, ja, maar ik dacht dat dat person is this en this en dat. En je realiseert dat, hey, je partner geeft je gewoon folklore over collega, want je realize dat is a different en onder soort van opzetting ook als die moet vergaderen in dat ze energy vibration verandert. Dus heel veel van jullie gaat even achterkomen dingen over je partner in deze tijd en mensen op de workvloer en dat kan je best wel zien. Dus overcome addictions. Ik zie dat sommige van jullie gaat even werken om verslaving, dat soort van ding. Ik zie dat sommige van jullie gaat echt mooi uitgesteld. Ik zie de energie van sommige van jullie gaat nieuwe dingen leren. De energie van de slang is wijsheid, informatie. Ik zie sommige van jullie gaat even realiseren, hey, met dit wat gebeurt, weet je wat, we gaan even samenleven, contract, documentatie even goed in orde gaan zetten. Dat soort van ding. Ik zie de ram, je hebt karmatieke relatie, karmatic issues met onder, dat jullie rammen gaat verwerken in deze tijdspan, in deze maand. Ik zie de energie van de aks, dus sommige van jullie kunnen uit elkaar gaan vanwege doordat je realiseert dat je partner is niet eerlijk. Het is zoiets als je gaat een relatie even inakken, want je realiseert dat je partner is niet eerlijk.
En het is gewoon doordat je ziet hoe ze omgaan met bepaalde mensen. Je realiseert dat ze houden een wol over je ogen. En je realiseert dat je partner is niet eerlijk. Dus ik zie karmatic relatie. Sommige van jullie wees, call en crave. Je wordt ascend. Dus ascend is transition over obstacles and issues. So it's as that karmatic relatie en dat soort van situatie. Dus dat is good. Dus de energy van de slang is here and that is a positive energy bar. The energy of ascent is here and dat is meer dat mensen gaat zichzelf transit out whatever deceptive situatie dat speelt. So it is a good month. Ik zie new start. Omdat sommige van jullie gaat nieuwe dingen leren. Dingen dat kan je helpen. Dat is best wel positive. Positive alignment van energy. Dat gaat even opkomen. Dat gaat jullie helpen om even verder op een goede voet in je leven. Je gaat even realiseren dingen met je werk. En sommige van jullie kunnen in de tijd een nieuwe band gaan zoeken. Dat zie ik. Maar ik zie heel veel abundantie. Heel veel balance-out situatie. Dat gaat even opkomen. En dus is best wel positief. Dus ik wens echt jullie een zeer positive month. De eind van de maand ziet best wel goed uit voor de mensen. Dat voelt ze niet zo lekker. Ik zie eind van de maand. Dat is positive alignment of energy. Dat gaat even opkomen. En dat is best wel goed. Dus whatever the issue is in de situatie dat is gespeeld. En however dat opkomt. Ik zie positive alignment van energy dat komt uit. En informatie komt uit, maar jullie gaat even zo leren en hoe je moet dat balanceren uit. Oké, en dat is best wel goed. Dus whatever de informatie is dat komt uit, echt heel veel van jullie gaat even zien dat je relatie en je partner is niet eerlijk. Oké? Jammer om te zeggen, maar ja, de meer tijd dat je bespendt met elkaar is meer snap je over een mens. Oké? En dit heeft mee te maken met mensen die is lang getrouwd of dat soort van ding. Je gaat even realiseren, ik weet het niet, dat was iets dat klinkt niet zo goed. En nu realiseer ik dat ik had mijn vraagtekens en nu heb je het best wel goed. Oké? Dus ik wens jullie een zeer krachtige maand. Ga even op zoek naar je eigen zodiac energy. En ik ga het even zeggen. Namaste. Tot volgende keer.